Vogels in de winter. In de winter is het koud. Wat eten de vogels dan eigenlijk? Daar gaan we nu naar kijken. Deze vogels krijgen eten in de tuin. Ik zie ze aan een vetbol hangen. Maar wat zit er allemaal in die vetbol? Deze vetbol vinden ze heel lekker. Wat zit er eigenlijk in? Wat eet ik? Dit vinden de vogels ook lekker. Het is heel mooi versierd. Ik zie zaadjes van een zonnebloem, pinda's, vetbollen, zaadjes van andere planten. Allemaal snoepjes voor de vogels. Vogels eten ook heel graag insecten, vliegen, torretjes, muggen, rupsen. Dat vinden ze allemaal heel lekker, maar dat is in de winter best moeilijk. De mees hier eet een rups, maar wat eet een mees dan in de winter? In de winter is het koud. Soms gaat het vriezen. De grond is helemaal hard. Er is ijs en je kunt niet meer in de grond graven. De vogels kunnen geen rupsen, pieren, wormpjes zoeken en de insecten zijn er ook niet. Wat gaan de vogels dan eten? Hier zie je wat alle vogels eten. Sommige vogels houden van pinda's. Ze hebben een scherpe snavel en ze kunnen de pinda kapot hakken. Er zijn vogels die lusten graag zaden, zonnebloempitten en andere lekkere pitjes. Andere vogels willen het liefst insecten, maar ja, dat lukt in de winter niet. Dan moeten ze toch iets anders eten. Vogels lusten ook graag fruit. Appels, rozijntjes, ander fruit. In het wild vinden ze meestal bessen. Eén groot feest voor de vogels. Vet met zaadjes, vetbollen, lekkere appeltjes, zaadjes, noten, pinda's. Hier hebben ze meer dan genoeg aan. Een feestmaal voor de vogeltjes. In de natuur vinden de vogels de zaadjes in de planten. Als de zonnebloem uitgebloeid is, zitten er zonnebloempitten in. Dat vinden de vogels heel lekker. Andere bloemen hebben ook zaadjes. Dat eten de vogels graag. In de vetbol zitten allemaal zaadjes. Appeltjes en rozijntjes zie je niet zomaar liggen. Maar buiten zijn wel heel veel bessen. De vogels eten de hele winter door bessen. Wat is de naam van deze vogel? Je ziet zometeen steeds een foto van een vogel en de naam erbij. Probeer ze maar eens te herkennen. Dit kleine bruine vogeltje is een mus. Je ziet ze heel vaak in de tuin en in de straat en op het schoolplein. Mussen zie je eigenlijk overal. Dit geluid herken je gelijk. Roekoe, roekoe. Dit is een duif. Je ziet de duiven overal in de straten, bij het winkelcentrum. En de duif lust alles. Zaadjes, noten, maar ook patat en brood. Daarom komt de duif ook zo graag bij de vuilnisbakken, want hij lust alles wat daarin zit. Dit is een duif. Dit is een vink. Dit is ook een heel klein vogeltje. Soms met een beetje rood, soms met alleen wat streepjes. Een klein vogeltje wat je veel in de tuin ziet. De vink. Dit is een spreeuw. Die zie je ook heel veel in de tuin en rond het schoolplein en op straat. Je herkent de vogel. Hij is zwart met allemaal kleine witte stipjes en een fel oranje snavel. De spreeuw. Dit geluid herken je gelijk. Kra, kra. Dit is een kraai.
Een kraai houdt niet zo van vetbollen of zaadjes of pinda's. Een kraai lust ook graag eieren, jonge dieren, insecten, muisjes. De kraai. Dit is een roodborstje. Het is een heel klein vogeltje, wat je van achteren bijna niet ziet. Aan de voorkant zie je hem gelijk, want zijn borstje is echt rood, opvallend felrood. En daarom kun je de naam van dit vogeltje ook zo goed onthouden, het roodborstje. Hoor je heel hard tikken tegen de boom? Dan hoor je een kleine timmerman. Dit is de specht. De specht kan hele grote gaten in de boom maken en je hoort hem altijd tikken tegen de stam. De specht is heel goed herkenbaar. Hij is wit met zwart en een beetje felrood en hij heeft een hele scherpe snavel. En je hoort het getik al van heel ver. Luister maar eens in het bos of je de specht hoort. Dit is een mees. Daar zijn er meer van. Dit is een koolmees. Het borstje van de mees is geel. Daar kun je hem aan herkennen. Je ziet hem heel veel in de tuin en ook bij het schoolplein. De mees. Hier hoor je de meeuwen. De meeuw zie je vaak in de buurt van water, bij de zee, maar ook bij allerlei zwemplassen. De meeuw houdt van water. Verder lust hij alles. Maar patat, brood, visjes, dat vindt hij allemaal heel lekker. Onthoud het maar goed, als je dat gekrijs hoort, kieuw, kieuw, dan zie je een meeuw. Er zijn ook vogels die helemaal geen zaadjes en geen fruit eten. Dit zijn roofvogels. Ze eten andere kleine vogels, zoals de meesjes. Ze lusten ook muisjes en andere kleine dieren. Roofvogels vinden andere dieren het lekkerst. Hieronder zie je een voedselpyramide. De roofvogel eet meesjes, de meesjes eten rupsen en de rupsen eten bladeren in de boom. Dit is een echte roofvogel. Je hoort de uil al van ver. De uil roept meestal oeh, oeh, oeh. De uil eet vooral muisjes, kleine vogeltjes en hij weet ze allemaal 's nachts te vinden. Een echt roofdier die 's nachts in het bos in de rondte vliegt. Nu gaan we een quiz doen. Je ziet steeds een vogel. Kijk goed, weet jij nog welke vogel dit is? Als je het goed weet, mag je daarna een krulletje zetten. Aan het einde van de quiz kijken we hoeveel krullen je hebt. Hoeveel vogels had je goed? Welke vogel is dit? Hij lust patat en je ziet hem overal in de buurt van een vuilnisbak. Ja, het antwoord komt nu. Dit is een duif, weet je nog? Roekoe, roekoe. Welke vogel is dit? Je herkent hem aan de kleur geel. Weet je het nog? Nog een paar tellen en dan komt het antwoord. 1, 2, 3, ja. Dit is een koolmees. De mees is ook goed en je herkende hem aan de gele borst. Weten jullie het nog? Een klein, onopvallend bruin vogeltje. Maar als je de voorkant ziet, de rode borst, dan weet je het gelijk weer. Hoe heet deze vogel?
Het antwoord komt bijna na 3 tellen. 1, 2, 3. Dit is het roodborstje. Ik denk dat jullie dit allemaal goed hadden. Dit is een roofvogel. Meestal slaapt hij overdag en gaat hij 's nachts jagen. Hoe heet deze vogel? Je hebt nog 3 tellen. 1, 2, 3. Oeh, oeh, dit is een uil en hij eet kleine dieren, zoals muisjes en kleine vogels. De uil. Dit vogeltje zie je overal, een klein bruin vogeltje. Hoe heet dit vogeltje ook alweer? Je hebt nog 3 tellen. 1, 2, 3. Dit is de mus. Misschien wist je het nog. De mus is een heel gewoon vogeltje wat je overal ziet. Eeuw, eeuw! Deze vogel zie je vooral bij het water. Wat is zijn naam ook alweer? De naam van deze vogel is, ik tel tot 3. 1, 2, 3. Dit is een meeuw en je ziet hem altijd bij het water. Hij lust brood, patat, vis. Hij lust eigenlijk alles. De meeuw. Hoe heet deze vogel ook alweer? Je ziet hem veel in de tuin. Hij houdt van zaadjes en pitten en hij komt graag uit de vetbollen eten. Maar hoe heet deze vogel? Soms heeft hij wat rood en soms alleen streepjes. Wat is zijn naam? 1, 2, 3. Wie wist dit nog? Wie wist nog dat dit de vink is? Dan heb je het heel goed onthouden. Knap gedaan, de vink. Een grote zwarte vogel. Hij lust niet zo graag zaadjes of pitjes of besjes. Eieren, kleine dieren, dat vindt hij lekker. Kra, kra, wat is zijn naam? 1, 2, 3. Dit is een kraai. De kraai is een grote zwarte vogel. De kraai. Deze vogel kan gaten maken. In de boomstam grote ronde gaten. Zo vindt hij insecten en ander eten. En zo maakt hij ook een hol in de boom. Wat is de naam van deze vogel? 1, 2, 3. Dit is een specht. De specht roffelt met zijn snavel tegen de boomstam en maakt zo gaten in de boom. De specht. Deze vogel zie je op straat en in de tuin. Hij lust zaadjes en pitjes. Hij neemt ook graag een bad in het water als er een vijvertje is of een waterplas op straat. Hij is zwart met witte stipjes. Wat is zijn naam? 1, 2, 3. Dit is de spreeuw en je herkende hem aan de witte stippen die hij op zijn lijf heeft, de spreeuw. Nu is de quiz klaar. Had je meer dan 5 vogels goed, dan ben jij een echte vogelkenner. Dan heb je het heel knap gedaan. Had je er maar 1 of 2 goed, dan moet je nog een keer naar dit filmpje kijken, tot je er meer weet. Veel succes!